Leuk dat je kijkt naar dag 3 in de week van de Limburgse popmuziek. Zoals je misschien kunt zien, wij komen vandaag vanuit het epicentrum van de Limburgse popmuziek, namelijk Geleen, in de tuin van Pop in Limburg, waar ook bureau Pinkpop ligt. De eerste artiest die staat al klaar. De naam Lonneke Zijlstra doet misschien niet meteen een belletje rinkelen, maar deze Brunsumse singer-songwriter vertrok al op haar 20ste richting Stockholm om daar haar geluk als muzikant te beproeven. En het legde haar geen windeieren, want uiteindelijk tekende ze een deal bij een van de grootste publishing companies, Warner Chappell. Dat bracht haar onder andere in New York en LA. Inmiddels is ze 24. Volgend jaar staat ze op Pinkpop. En daar kun jij alvast een voorproefje van krijgen. Hier is Elle Hollis. Guys and cars, guess it's the equivalent of a piano in my heart. You're shifting gears, switching lanes, but you're so far. Guess it's nothing new for you, no, no. So I put up with myself, always being way too nice for no reason I can't even help it. How long will I be the one that's just not the one for you? 'Cause I think I'd die for you, no, no. Same fuck every night, can't forget it. Always stop and make a right where we left it. What do we do? Now I don't want to, but I'm letting you go, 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 go. Same fuck every night, can't forget it. Always stop and make a right where we left it. Same place where your friends stay. I can't wait to get away. So why are we holding on to something that doesn't belong? Oh, could you believe me if I'd say I'm trying to like the same things you do, and I'm trying to prove that maybe opposites attract. Guess it's only cause for you and just a piano for me, and you'll have to live without me. Same vibe every night, can't forget it. Oh, stop and pick a right where we left it. What do we do? Now I don't want to, but I'm letting you go, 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 go. Same vibe every night, can't forget it. Oh, stop and pick a right where we left it. What do we do? Now I don't want to, but I'm letting you go, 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 go. Ooh, can't forget it. No. What do we do? But I don't want to, but I'm letting you go, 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 go. De volgende artiest struint het liefste de kringloopwinkels af op zoek naar krakende grammofoonplaatjes voor in zijn producties. Hij brengt in het najaar alweer zijn 4e album uit, genaamd Stoffig. Dat is hij zelf allerminst. Hij groeide op in hip-hop Walhalla De Heeg. Hij is 31. Hij is Gila, uit een streeg. Deze is voor heel Zuid-Limburg. Helemaal met die oase. Here we go. In de act, what up? Zitten in het huis. Hele broers van de Gouden Driehoek. Dat is wat we doen. Ja, check. Oase. Vruchtbare omgeving in een levenloos landschap. Niet velen zien de kansen. Komen met de bataljon en manschap. Niemand wist van tevoren, want Maastricht is een massa. Oase. Vruchtbare omgeving in een levenloos landschap. Niet velen zien de kansen, maar wij blijven standvastig. We zijn het bewust niet, maar maken het je knap lastig. Door
omgeving van vergeten steden, achterstallige dorpen en onverharde wegen. Bekrompen geesten nemen de overhand en zien deze oase niet langer als het beloofde land. Vervallen fabrieken, grauwe ziekenhuizen, leegloop van steden in combinatie met de vergrijzing. Het dwingt ons richting de westelijke grens. Dat is niet echt bij elk van jullie bekend. Ik hang in zitter of flex met mijn boys te gek. Op mijn best, in mijn eigen wijk, maar gooi geen anker uit de bevaste plek. Dat werkt beperkend, het hoofd vindt rust op een plaats waar het de ruimte krijgt tot zelfontplooiing. Piramide van Maslow, je eigen ontwikkelen, dat is werkelijk waardevol. Een warme plek waar ik word gewaardeerd, noem ik thuis. Vind de weg altijd terug naar het zonnige zuiden. Oase, vruchtbare omgeving in een levenloos landschap. Niet velen zien de kansen, komen met de bataljon en manschap. Niemand wist van tevoren, want Maastricht is een massa. Oase, vruchtbare omgeving in een levenloos landschap. Niet velen zien de kansen, maar wij blijven standvastig. We zijn het beroerd en niet, maar maken het je knap lastig. Zijn hier geen ghetto's jong, alleen die achterwijken. Nergens voor nodig om bij Amerika af te kijken. Geen El Pacino, Fata Morgana. Enkel die treinen bommen verdienen de naam Montana. Als de stad waar ik woon sinds de dag dat we wonen. Zodra die hele hype implodeert staan we klaar en nemen over. Altijd bijgebleven, fuck it. Liever vrij in mijn eentje dan haantje de voorste wanneer iets lijkt op een leven. Heb mijn ballen en mijn woord en ben te trots om toe te geven aan de trots van de menigte. Die niet verder kijkt dan een fictieve omgeving. Hangen op mijn feestje en niemand kijkt meer voor zich. Surrealisme is de nieuwe realiteit, maar de tijd die laat niet op zich wachten. Verbreek die kooi of accepteer, je zit voor eeuwig gevangen. Van het kleinste deeltje tot het grootste geheel. We zijn allemaal onderdeel van één groot ding. Almighty man, die hele oase. Oase, hey. Vruchtbare omgeving in een levenloos landschap. Niet velen zien de kansen, komen met de bataljon en manschap. Niemand wist van tevoren, want Maastricht is een massa. Oase, vruchtbare omgeving in een levenloos landschap. Niet velen zien de kansen, maar wij blijven standvastig. We zijn de beroerd en niet, maar maken het je knap lastig. Oase, yes man, big up naar heel Zuid-Limburg, de Gouden Driehoek. Yes mijn mensen, Oase, hele Zitter, Maastricht, Geleen what up, we zijn gone.